Blanke flanken. Is er soms iets mis met blanke flanken? Ik vroeg, is er soms iets mis met blanke flanken? Ja, want dat betekent dat ze namelijk totaal niet speciaal is. Nee, ze kan gewoon nog alle kanten op. Het betekent dat ze overal goed in kan zijn. De mogelijkheden zijn, zeg maar, eindeloos. Ze kan een wetenschapper, of een superartiest, of een beroemde schrijfster zijn. Ze kan zelfs de burgemeester van Ponyville worden. En ze zit nog niet vast aan dingen zoals jullie tweeën. Hey, dit is mijn feestje. Waarom staan jullie aan haar kant? Omdat... Hebben jullie ook geen cutie mark? Ik dacht dat ik de enige was. Wij dachten dat wij de enige twee waren. Ik denk dat jullie drietjes heel veel geluk hebben. Geluk? Waarom zouden zij geluk hebben? Zij gaan nog die heerlijke kick ervaren als ze ontdekken wie ze zijn en wat ze gaan worden. En ze hebben alle tijd van de wereld om daarachter te komen. Dat hoeft niet in één middag. Ja. Wauw, Applebloom! Denk je echt dat je burgemeester kan worden? Misschien heb ik mijn cutie mark wel te vroeg geschrokken. Hé, waar gaan jullie nou naartoe? Ja. Dit is mijn feestje. Ja. Jullie moeten alleen maar aandacht hebben voor mij. Laat ze toch. Het zijn gewoon een stelletje losers. Niet waar, Diamond Tierra? Rot, suiker. Niet nu, Silverspoon. Ik ben Scootaloo. En ik ben Sweetie Belle. Applebloom. Dit nummer is echt super. Ik zat te denken, nu we vrienden zijn... Ik bedoel, we zijn vrienden, toch? Natuurlijk zijn we vrienden. We hebben heel veel gemeen. We hebben geen cutie marks en we worden gek van Tiara en Silverspoon. Stapelgek! Nu we vrienden zijn, kunnen wij drieën samenwerken om erachter te komen wie we zijn en wat we kunnen worden. Oh, we kunnen onze eigen geheime club oprichten. Wat een te gek idee is dat. Een geheime club? Ja, nu alleen nog een naam. De Cutie Mark 3? De Cutastische Sterretjes? Wat dacht je van de Cutie Mark Club? Dat is perfect! Dit wordt echt superleuk! Niemand houdt ons tegen! Zullen we het vieren met een van deze heerlijke cakejes? Nee, geen cakejes! Geloof me! Zijn er misschien nog koekjes? Ja, kom mee! Lieve prinses Celestia, ik ben blij u te melden dat...